Goedenavond, dames en heren. Good evening, ladies and gentlemen. Welkom, meine Damen und Herren. Welkom op ons cruiseschip De Wereldreis. Mijn naam is Mireille Schipperheijn en ik ben een gastvrouw van deze avond. En wij zijn aangemeerd hier in de havenstad Wansum om onze passagiers op te halen die wij meenemen op deze reis. De zomervakantie staat weer voor de deur. Dat betekent dat alle scholen bezig zijn met hun jaarafsluiting. Na een jaar van zwoegen in de schoolbanken mag dat ook wel een keertje. Dit geldt ook voor de paddenpoel in Wansum. Zoals vele scholen sloot daar groep 8 af met een heuse musical, Alles overboord. Nou, het gaat over een cruiseschip, het heet De Wereldreis. En er zitten allemaal verschillende humoristische typetjes zitten op die boot. Dat zijn allemaal prijswinnaars en ze weten eigenlijk niet precies wat er gaat gebeuren. Want ja, de stuurvrouw die is nogal een beetje vaag over de bestemming en wat ze precies gaan doen. En ja, gedurende het verhaal wordt eigenlijk wel duidelijk wat er precies aan de hand is en waarom ze met z'n allen op reis gaan. Frank, waarom wil je hals over kop met deze reis mee? Annabel, zeg nou zelf. Het is toch een buitenkans. We mogen gratis mee. Zie het als onze huwelijksreis. Huwelijksreis? Daar kom je nu mee? 2 jaar geleden wilde je niet op huwelijksreis. Logisch. Toen kostte het ons handen voor geld. Nu kost het ons niets. Als ik tijdens de reis weer krijg, hou ik jou verantwoordelijk. Ach, we zijn terug voordat je er erg in hebt. Het is gewoon een korte cruise. Hou jij je eigen kaartje bij je? Het is het bewijs dat we mee mogen. Weet je dat wel zeker, meneertje? Onze namen staan er niet eens op. Dat maakt niet uit, schatje. Iedereen met een briefkaart is een winnaar. Ook jij bent de winnaar. Jee. Nu op de paddenpoel in Wansum was dat de leerlingen de musical meerdere malen op de planken brachten. Nou goed, vanavond zijn we hier voor de tweede keer. Gisteravond hebben we de eerste voorstelling gehad. Vanavond de tweede voorstelling voor de ouders. Belooft wederom een spektakel te worden. Dus ja, volle bak. De zaal zit wederom vol. Zo dadelijk komen de kinderen hier aan met bijzonder vervoer. Een beetje de gala-stijl zoals je het op het voortgezet onderwijs vaak ziet. En dan gaan ze over de rode loper naar binnen en dan gaan we beginnen met de show. En welk personage speel je? Stuurvrouw Plons. En waar houdt het personage precies in? Ja, de baas van het schip. En ben je klaar met de basisschool? Wat ga je volgend jaar doen? Rijland. En welke richting? VWO Plus. Maud een backpacker. En wat houdt zij precies in? Met z'n drieën gaan we backpacken en Lila en Maud die hebben heel veel zware spullen bij. En nou ben je klaar met de basisschool. Wat ga je volgend jaar doen? Rijland aan VWO. Ik speel Summer. En waar houdt het personage precies in? Dat ik een heel vrolijk meisje ben die graag naar het noorden wil. Ik bedoel het zuiden. En nou ben je klaar met de basisschool. Wat ga je volgend jaar doen? Ik ga naar het Dendron. En welke richting? HAVO VWO. Schobbenjak en Vlegel. En waar houdt dat personage precies in? Schobbenjak is een piraat en Vlegel is een voetballer. En nou ben je klaar met de basisschool. Wat ga je volgend jaar doen? Ik ga naar HAVO VWO. Naar welke school? Rijland. Maken van super. Mario, waarom trillen jullie zo? Heb je het bordje niet gelezen? Het zijn beefburgers. Maar de musical is niet het enige wat voor de leerlingen van de paddenpoel georganiseerd wordt. Nou goed, we hebben met de kinderen een slotdag gepland. Dan hebben we eigenlijk een hele dag vol activiteiten. Dat begint 's morgens. En daarmee eindigen we rond 6:00, half 7 op school. Dan gaan we lekker frietjes eten met de ouders, broertjes en zusjes. En daarna blijven de kinderen op school slapen. En 's morgens worden ze op ludieke wijze worden ze uitgezwaaid. En dat is de laatste keer dat ze de school uitlopen.